de starter van het jaarverkiezing, starter van het jaar 2018. Ik kreeg straks via LinkedIn nog een berichtje, starter 2018. Dat kan toch niet, is een vergissing, moet 2019 zijn. Dat heb ik even uit moeten leggen aan de beste meneer. Nee, de 4 starters van 2018, de kwartaalwinnaars, die gaan vanavond nog eens strijden voor de starter van het jaar. En dat is natuurlijk hartstikke leuk en misschien ook nog wel een beetje spannend. Maar we gaan in ieder geval een hartstikke leuke avond met elkaar van maken. En ik ben dus benieuwd, wie van jullie is er voor de allereerste keer bij de starter van het jaarverkiezing? Zo, veel groentjes. Nou, welkom allemaal. Wie is er al 2 keer geweest? Kijk eens, dat zijn al de fans van de show, zullen we maar zeggen. En wie is er al meerdere edities geweest? Wie is er al meer dan... Hoe lang bestaat het eigenlijk, Annemarie? Poeh. 2010, is dit de 9e editie? Of de 10e? Ja, maar als je 10 meetelt, ja, dan wordt er geteld, hè? Ja, ze weten in ieder geval, het is al een heel aantal keren georganiseerd. Wie is er compleet onafhankelijk en neutraal? Wie is hier als fan van Hippe Kip? Hippe Kip! Ah, kijk. En wie zit hier dan voor EWS Solutions? iWatch Security. Mijn god, wat een mooie naam. Hey. Ik hoop dat ik hem dadelijk nog vlotter eruit krijg. Hey, leuk dat jullie er zijn. En wie is hier nou voor Melior Bewind? Kijk, die zitten hier. En wie zit hier dan voor het preventieteam? Oh, die hebben gelobbyd. Die hebben gelobbyd. Zit veel familie, zie ik al. Hè, toch? Een groot team, ja. Nou, hartstikke goed. Maar goed, we hebben jullie allemaal nodig. Jullie zijn vanavond allemaal publiek. Wie van jullie wie is stemgerechtigd? Wie niet? Ja, sorry. Niet iedereen is stemgerechtigd, maar ik wens jullie even goed een hele fijne avond. Ja, de stemgerechtigden die moeten natuurlijk extra goed opletten. En ik wens jullie veel wijsheid met het uitbrengen van de stem. Want jullie gaan straks bepalen wie er vandoor gaat met de titel starter van het jaar. Maar ja, goed, hoe gaat zo'n verkiezing nou in zijn werk? Daar moet natuurlijk wel een vakkundige jury een oordeel vellen, eerst over het feit van wie worden dan die starters van het kwartaal. En namens de jury haal ik even 2 mensen naar voren. Dat is wethouder Jan Lonen van de gemeente Venray. En namens de VOP, het Venrays ondernemersplatform, is dat René Duikers. Geef ze maar eens een warm applaus, dames en heren. Ja, dit zijn 2 mannen van de jury. Welkom René, welkom Jan. Jan, even, welke partijen doen er eigenlijk allemaal mee aan de starter van het jaar, starter van een kwartaalverkiezing? Gemeente Venray, daar ben jij van. Ja, partij, ik denk je gaat even over de verkiezingen beginnen van volgende week. Nee. 5 partijen doen eraan mee, dus een oneven aantal gelukkig. Ja, het zijn de ondernemers die dat natuurlijk steunen. Dat zijn alle ondernemersverenigingen uit het Horsterse. In O2 verenigd en Erik van Kempen zit namens die vereniging dan in de jury. Dan hebben we de Venrayse ondernemers in het Venrays ondernemersplatform. En René Duikers zit daar namens de Venrayse ondernemers dan bij. Dan hebben we de Rabobank Horst Venray. Misha Winkelhag die zit daar in de jury van de Rabobank Venray. En dan de gemeente Horst en de Maas. Bob Vossemans, wethouder economie, zit erin. En ik mag namens de gemeente Venray mede jureren. En mochten we toch af en toe er niet uitkomen, dan hebben we nog ons geweten Yvonne Jeuken, die daar altijd een beetje helpt nog in de jury. Oh, die helpt, dat heb je heel mooi gezegd. Maar hoe gaat dat dan als jullie met de jury 1 keer per kwartaal bij elkaar komen? Waar let je dan op, René? Ja, je let gewoon op originaliteit qua ondernemerschap. En vooral een stuk toekomst. Zien wij er echt toekomst in van wat het betreffende ondernemer gaat doen? En we zijn best kritisch in de zin met de vragen van, ja, wat denk je het komende jaar onder andere te gaan doen? En
Dus in die zin ja, vragen we heel breed en marketing, financieel, van alles vragen we. Dus jullie zijn behoorlijk kritisch? Ja, behoorlijk kritisch, ja. Want we willen gewoon wel, natuurlijk, dat merk je ook vanavond, het is toch een heel, ondertussen een hele happening geworden. En we willen gewoon graag goede starters hebben in Venray. En Horst. Ja. En Horst. Dus vandaar dat we goed kijken van en hoe kunnen we dat ook aanjagen. Want daar zijn we met name ook mee bezig van hoe kunnen we dat nog verder enthousiasmeren. Dat steeds meer mensen gaan ondernemen en dat ze een onderneming starten. Ja, hoe doe je dat dan? Nou, daar zijn we onder andere, ik hoorde straks Niek zeggen met Venray en Horst, de gezondste regio 2025. Daar zijn we onder andere met één onderwerp bezig om te kijken van hoe kunnen we dat meer aanjagen in Venray. Dat klinkt heel goed. Ja, ik heb daar wel oren naar die gezondste regio, dat is heel mooi. Maar wat ik me wel afvroeg, ieder kwartaal komt er een winnaar. Hoeveel ondernemers starten er dan gemiddeld per kwartaal in Horst en in Venray? Oh, dat cijfer, dat weten wij zo niet. Wat we wel willen zeggen is dat veel te weinig starters zich aanmelden bij ons, bij de organisatie. Dus dat kan best wel wat beter. Ja, met de bescherming van gegevens mag dat niet meer bekendgemaakt worden allemaal. Dus het is wel lastig om alle starters die er zijn te pakken te krijgen. Dus daar moeten wij nog wat harder aan trekken. Maar de starters die er zijn, daar gaan we natuurlijk mee de wedstrijd aan. Maar dit is in ieder geval alvast een kleine oproep aan al die jonge ondernemers die zitten te dromen wellicht op de bank. Zal ik die stap zetten? Meld je bij ons. Meld je bij Jan, bij ons, bij allemaal, ook bij René. Dus hartstikke mooi. En ja, vanavond dan de starter van het jaarverkiezing. We gaan uit die 4 kwartaalstarters de winnaar kiezen. Waar ga jij zo meteen op letten, Jan? Ja, ik vind altijd bij zo'n presentatie, dan is het net al een beetje zitten plagen en dan ben je toch wat gespannen. Ik kijk gewoon hoe presenteren zij zich, hoe weten ze dat toch op een leuke, pakkende manier te doen. Ik ken het bedrijf natuurlijk al van binnen wat, want ik heb in de jury gezeten. Dus vanavond is even, wat kunnen ze net iets meer laten zien en zich net leuk presenteren. Oké, en waar ga jij op letten, René? Ja, die vraag kun je verwachten. Je hebt even kunnen nadenken. Maar eigenlijk precies hetzelfde. Je kijkt met name van hoe iemand zich presenteert, wat hij over de bühne brengt en ook wel weer naar een stuk toekomst van de ondernemer, waar je toch zelf in een korte blik van denkt, ja, dat is hem. Goed zo. Nou, ik wens jullie in ieder geval heel veel wijsheid toe vanavond. We zien jullie straks bij de prijsuitreiking vast en zeker weer terug. Nee, Bob Holtermans, die is er, Vostermans, sorry, die is er niet bij, maar de burgemeester Ina Lepping, die is gelukkig als vervanger, een waardig vervangster aanwezig, dus dat komt helemaal goed. Mag ik jullie een hele fijne avond wensen en dat wens ik u natuurlijk ook, dames en heren. En geef ze inderdaad een groot applaus. Ja, en u heeft het gehoord, we gaan zo meteen inderdaad kijken naar 4 presentaties. De 4 starters van het kwartaal komen om de beurt hier op het podium en gaan zich presenteren. Aan de zijkant, daar zit Annemarie. En Annemarie is streng, doch rechtvaardig. Zij heeft namelijk een stopwatch in de hand en zij houdt precies in de gaten wanneer de 5 minuten spreektijd voorbij zijn. En na die 5 minuten krijg ik een liefdevol zetje richting het podium. Dus beste kandidaten, als je mij langzaam richting het podium ziet komen en je bent nog niet klaar, ga dan toch maar even naar die afronding toe. Maar ik hoop dat jullie voor die tijd klaar zijn. Zijn jullie er klaar voor? Publiek, zijn jullie er klaar voor? Dan gaan we, ja, dat is werkelijk een geweldig enthousiast publiek. Dan gaan we beginnen met de kwartaalwinnaar nummer 1, eerste kwartaal 2018. Janne, jij mag alvast richting het podium komen. Want, dames en heren, we gaan zo meteen kijken en luisteren naar Janne van Broekhoven. Na 14 jaar in loondienst te hebben gewerkt, heeft Janne de stoute schoenen aangetrokken en heeft ervoor gekozen haar hart te volgen en om als zelfstandig ondernemer aan de slag te gaan. Ja, waar hier in Venray helaas heel veel winkels de deuren sluiten, heb jij lef gehad om juist weer een winkel te openen. Hippe Kip Kindermode. Dames en heren, de eerste presentatie van vanavond, starter van kwartaal 1. Hier is Janne van Broekhoven. Dankjewel allemaal. Nou, fijn dat ik vandaag mag aftrappen als starter van het eerste kwartaal van 2018. Ik ga jullie meenemen in het verhaal van Hippe Kip Kindermode.
Mijn naam is Janne van Broekhoven. Ik ben een marketing-expert. Ik heb bijna 15 jaar als marketing- en communicatiespecialist gewerkt bij een gerenommeerd ICT-bedrijf. Ik hou van kinderen. Ik heb zelf 2 mooie dochters op de wereld mogen zetten, Pleun en Puk. Ik heb een passie voor lifestyle. Ik vind het fijn om een mooie omgeving om mijzelf heen te creëren door middel van mode, interieur en design. In mei 2017 vielen er voor mij een aantal puzzelstukjes in elkaar. Ik fietste naar school samen met de kinderen naar de Petrus Bandenschool en ik fietste langs Jos Arts. Ik zag op zijn pand staan te huur, te koop. En die gedachte liet mij eigenlijk niet meer los. Ik kon me namelijk niet voorstellen dat er in het mooie Venray geen kinderkledingwinkel meer zou zijn. En ik ben mijn plannen gaan maken, heb contact gezocht met brancheorganisatie, met bank, uiteraard ook met Jos zelf contact opgenomen, beurzen bezocht, thuisfront natuurlijk erbij betrokken, familie, vrienden en kennissen over mijn plannen geïnformeerd. En velen omarmden het idee en zagen mij daar wel staan in die winkel. Er waren er natuurlijk ook een aantal die kritisch waren. Maar goed, ik heb een plan getrokken, stoute schoenen aangetrokken. En heb op 20 februari 2018 de deuren mogen openen van Hippe Kip Kindermode. De leukste winkel voor kinderen in Venray. Hoe werken wij? Allereerst wil ik stilstaan bij de essentie. Het geven van een jij doet ertoe beleving voor ieder kind. Ik wil het heel graag onderbouwen met een voorbeeld. En dat is het voorbeeld wat me tot nu toe, het afgelopen jaar, want ik ben nu precies een jaar open, het meest is bijgebleven. Op Koopzondag komt er een meisje met het Down-syndroom, komt samen met haar ouders bij mij binnen. En ze is aan het mopperen, want ze heeft echt geen zin om bij mij naar binnen te komen. Ze gaat boos bij mij op de catwalk zitten. Ik heb midden in de winkel heb ik een mooie catwalk. En ik denk, nou weet je wat ik doe? Ik ga eens bij haar zitten. En ik vraag aan haar, goh, wat zou jij nou vandaag het allerliefste willen doen? En ze zegt tegen mij, ik zou heel graag verstoppertje willen spelen. Nou, toevallig is er op dat moment niemand bij mij in de winkel en ik denk, ja, waarom niet? Dus ik begin tot 10 te tellen en zij gaat zich verstoppen. En ja, zo gaat het eigenlijk een aantal keren door. En ondertussen, onder het verstoppertje spelen, adviseer ik haar ouders. Zoeken we wat kledingsetjes uit en ze begint het zo leuk te vinden dat ze in het pashokje gaat en over de catwalk gaat paraderen. En we zoeken een paar setjes uit. Staan bij de kassa en voordat ze naar buiten loopt, loop ik nog heel eventjes met haar naar achteren in mijn winkel. Daar heb ik een inspiratietafel. Dus we pakken een glaasje ranja en ze komt bij me zitten en ze zegt tegen mij, ik vind jou heel erg lief. En ik vind dat jij een hele mooie winkel hebt. Nou, en dat zijn dus momenten, ja, daar doe ik het gewoon voor. Daar pakken ze me mee in, zeg maar. Verder vind ik het belangrijk dat ik kindermode voor iedereen aanbied. En dat wil zeggen dus voor elke portemonnee. Wij hebben er dus ook voor gekozen om een merkenpakket samen te stellen van instap naar het hoger segment. Ik denk het meeste waar ik me tot nu toe en het beste waar ik me op dit moment mee onderscheid is met het topadvies en de service die ik geef. Wij gaan verder waar anderen stoppen. En ik denk, dat klinkt allemaal heel erg makkelijk, maar dat is het absoluut niet. En ik denk dat wij, als wij verder gaan waar anderen stoppen, dat we daar als stenenwinkel onszelf mee kunnen onderscheiden ten opzichte van het online segment. Een mooi voorbeeld ook, toevallig kwam er gisteren een mevrouw uit Deurne bij mij in de winkel. Die was in september al een keertje eerder geweest met haar 3 dochters. En ze kwam gisteren met haar jongste dochter terug. En ik wist eigenlijk nog precies wat ze toen in september bij mij gekocht had. En toen zei ze ook van ja, dat kan ik zo waarderen. Daarin onderscheid je je echt van anderen, zeg maar. Als laatste wil ik heel graag stilstaan bij de slogan van Venray. De slogan van Venray is Venray bloeit. En ja, eigenlijk een hele simpele vraag is, wie zijn er de toekomst van Venray? En dat zijn natuurlijk de kinderen. En ik ben heel erg trots dat wij met Hippe Kip Kindermode hier aan kunnen en mogen bijdragen. Wat levert Hippe Kip Kindermode nu precies? Nou, ik heb het al verschillende keren aangedragen. Wij zijn de leukste winkel voor kinderen in Venray. En dat komt met name door de beleving in onze winkel. We hebben een hele mooie catwalk midden in de winkel liggen. Een interactieve speelhoek waar gretig gebruik van wordt gemaakt. We bieden kindermode in maat 44 tot en met maat 176. Nou ja, voor degene waarvan maten een abracadabra zijn, zeg maar. Dat is voor kinderen in de leeftijd van 0 tot 16 jaar. We bieden meer dan 20 merken.
We hebben een inspiratietafel, had ik al eerder aangegeven. Daar liggen de lookbooks van de verschillende merken. Daar kan een kopje koffie, een glaasje ranja of een kopje thee gedronken worden. En ik merk dat ik moet gaan afsluiten, dus dat ga ik dan nu ook doen. Ik was ook bijna bij het einde. Laatste punt is, blije kinderen is blije ouders. Dus... Nou, dan wil ik nog heel even een afsluiting doen als dat mag. Een korte afsluiting. Ik wil jullie in ieder geval heel erg bedanken voor jullie aandacht. Ik vond het heel spannend om hier te staan, maar ik ben ook trots dat ik hier heb mogen staan. En ik wens jullie heel veel succes met het luisteren naar de andere 3 winnaars. Dankjewel. Ja, dat verdient inderdaad een heel groot applaus. En dat je dat spannend vond, dat vonden wij allemaal helemaal niet erg. We hebben genoten van jouw presentatie. Mag ik jou heel hartelijk bedanken, Janne. Goed zo. Ja, eens even kijken. Volgens mij zijn we aangekomen bij de kwartaalwinnaar nummer 2. Guus, mag ik jou vragen om alvast even het klikapparaat, tenminste zo noem ik dat ding, eventjes voor het gemak alvast in ontvangst te nemen. Dan zal ik jou gaan introduceren. Dames en heren, de starter van het tweede kwartaal, dat is EWS Solutions, iWatch Security. En dit hypermoderne bedrijf maakt onder andere gebruik van innovatieve en intelligente camerasystemen. Nou ja, hoe dat werkt, ik heb daar geen idee van. Maar degene die daar alles over kan vertellen en dat waarschijnlijk ook gaat doen namens EWS Solutions is Guus Loesberg. Dankjewel Rob voor deze mooie aankondiging. En welkom allemaal vanavond bij deze presentatie van de starter van het jaar 2018. Wat is het prachtig om te zien dat jullie allemaal in deze grote getalen aanwezig zijn. Hartstikke mooi. En wat is het mooi dat wij als starters van het kwartaal, en dan praat ik voor alle starters denk ik, ons mogen presenteren op dit podium. Wat mogelijk gemaakt is door de gemeente Horst, de gemeente Venray, Rabobank en Venrays ondernemersplatform. Waarvoor dank. Ik ga snel van start, want de tijd is kort. Ik heb helaas maar 5 minuten. Ik wil een paar mensen toch nog wel even graag snel bedanken, want zonder die mensen heb ik het helaas niet mogelijk kunnen maken, dus die mensen mogen echt wel even benoemd worden. Dat is Dave van der Laar, dat is mijn zakenpartner. Door hem heb ik mij als ondernemer mogen ontwikkelen en mijn ondernemersbureau me waar mogen maken, dus daarvoor dank. Mijn vrouw die hier vooraan zit, mijn steun en toeverlaat, vind ik ook heel belangrijk om die toch heel eventjes te benoemen. En zoals ik net benoemd heb, de gemeente Venray, Horst, Rabobank en de VOP. Ja, EWS Solutions. Een bedrijf wat een jaar geleden begonnen is uit een gedachte vanuit mijn vorige job bij iWatch Security Groep. Ik was daar werkzaam als manager. Ik kwam veel bij klanten en ik dacht, hey, er is eigenlijk best wel vraag naar innovatie. En waar halen wij die innovatie vandaan? Die innovatie, daar zijn we goed over na gaan denken. En we vonden die eigenlijk in de techniek. Ik dacht bij mezelf, hey, waarom gaan wij de manbewaking niet aanvullen met een stukje techniek van deze tijd? Die techniek, daar praten we dus over cameratechniek, die hebben wij op een hartstikke mooie plek hebben wij die gevonden. Daar ziet u dadelijk in een filmpje ziet u daar iets meer van. Maar cameratechniek is niet alleen een simpele camera die je in een hoek ophangt. Daar zit nog zoveel meer achter. Wat zit er nog meer achter? Er zit een stukje intelligentie achter. En die intelligentie die zien we heel vaak niet in projecten zoals die voorbij komen. En toen dachten wij, hey, hoe mooi zou het zijn als wij daar vorm aan gaan geven. Daar zijn we een jaar geleden daarmee gestart. En in dat jaar hebben we eigenlijk met het EWS Solutions team iets hartstikke moois neergezet. En ook daar wil ik natuurlijk het EWS Solutions team heel erg voor bedanken, want dat heb ik niet in mijn eentje gedaan, dat hebben we met ons hele team gedaan. Ik wil jullie graag meenemen naar een... oh, wacht even. Ja? Top. Ik wil jullie graag even meenemen op een korte reis en in het filmpje even laten zien hoe dat EWS Solutions is ontstaan.
Goedenavond allemaal en welkom bij de verkiezing van Stadland 2018. Zoals jullie kunnen zien, heb ik jullie even snel meegenomen naar China. En waarom naar China, hoor ik jullie denken? Ja, dat is het voor ons, voor EWS Solutions, allemaal begonnen. En wat is daar begonnen? Na een geweldig idee op te hebben gedaan in het Nederlandse, zijn we met z'n tweeën afgereisd naar China, om daar echt de techniek van de camera's, dus de echte cameratechniek, op te gaan snuiven. Te gaan voelen aan de camera's en te gaan kijken wat is er mogelijk, waar schieten wij tekort in het o zo mooie Nederland en kunnen wij met EWS Solutions dat aanvullen. We hebben een prachtige reis gemaakt in China. We zijn bij verschillende bedrijven langs gegaan om daar eigenlijk rechtstreeks in de fabriek, dus in de keuken, te gaan kijken hoe dat het er daar naartoe gaat, zodat een camera eigenlijk van niks tot iets gemaakt wordt. We hebben daar prachtige dingen gezien, we hebben daar hele kleine camera's gezien, maar ook hele grote camera's. En eigenlijk alles wat we daar gezien hebben, daarvan dachten we, hé, hoe mooi zou het zijn als wij van EWS Solutions dat nou eens konden gaan implementeren in de projecten die wij in Nederland gaan doen. En zo geschiet. We hebben in de tussentijd hele mooie projecten gedaan. We hebben ons mobiele camerasysteem uitgerold. En daar hebben wij alle technieken die we in China hebben mogen zien en mogen beleven, verwerkt. We zijn hier op een bouwlocatie in Venlo. Op deze bouwlocatie, zoals je kunt zien, daar boven op het dak staat MIOS, ons mobiel intelligent observatiesysteem. Een mobiele camera-unit die gebruikt wordt voor het bewaken van een bouwterrein. Ook andere terreinen kunnen we daar natuurlijk mee bewaken. We hebben deze unit uitgevoerd in 3 verschillende units. Dit is MIOS voor het bewaken van het terrein. Maar we hebben ook de MIOS Timelapse en de MIOS Livestream. De beelden, zoals u kunt zien, komen bij ons in Venray op het Keizersveld 87A binnen. Ja, Guus, toch, ik ga je helaas afkappen. En we hebben daar het bedankmoment al vanaf geteld. Maar we zitten echt ruim over de 5 minuten heen. En we willen de competitie toch fair houden. Maar ik wil ook een heel groot applaus voor Guus Loesberg van EWS Solutions. Dankjewel, Guus. Dankjewel allemaal. Dan zijn we aangekomen bij kwartaalwinnaar nummer 3. En ik wil aan René en Patricia vragen om alvast eventjes 1 microfoon en de klikker in ontvangst te nemen. En dan ga ik eens even vertellen wie de derde kwartaalwinnaars zijn. Ja, dames en heren, helaas zijn er heel veel mensen die in financiële problemen komen. En om te voorkomen dat er steeds meer mensen komen die verder in die financiële problemen geraken, maar vooral ook om te kijken hoe mensen eruit kunnen komen, hebben René Achten en Patricia van Tilburg, die hebben hun krachten gebundeld en zijn inmiddels gestart als Melior Bewind. En hoe ze die mensen helpen, op welke manier, dat zullen ze ons vast en zeker nu gaan vertellen. Mag ik jullie aandacht voor de kwartaalwinnaars nummer 3, Patricia en René. Dankjewel Rob voor je introductie. Toen wij eind augustus 2018 eindelijk met ons bedrijf naar buiten konden treden, hadden wij niet durven dromen dat we vanavond hier als finalist van starter van het jaar 2018 op het podium mochten staan. En dat voelt goed. Wat ook goed voelt, is om nu we een half jaar verder zijn, te kunnen vertellen dat de keuze voor het ondernemerschap ons allebei heel goed bevalt. Bijna 20 jaar heb ik, maar ook René, vanuit loondienstverband mensen mogen helpen en adviseren met financiële vraagstukken. Melior Bewind en financiële coaching is ons bedrijf dat mensen, jong en oud, rijk en arm, ontzorgt op financieel en sociaal-juridisch gebied. We merken heel vaak, we merken nu al hoeveel mensen
veelal kwetsbare mensen onze hulp kunnen gebruiken. En hoe doen we dat? We nemen onder andere alle administratie en financiën over van mensen die door financiële stress niet meer toekomen aan hun eigen leven. Dat doen we door bijvoorbeeld bewindvoering of inkomensbeheer. Daarnaast helpen we mensen met het maken van de juiste financiële keuzes en coachen we mensen naar financiële zelfredzaamheid. Wanneer ik met cijfers en financiën, maar vooral met mensen aan de slag mag gaan, ben ik in mijn element. Dan word ik blij, vooral als je merkt hoe onze hulp gewaardeerd wordt. Als ondernemer kun je zelf je koers bepalen en kun je op een menselijke manier echt het verschil maken. Mijn droom is dat ons bedrijf over enkele jaren een begrip is in de regio en mogelijk zelfs daarbuiten. Ja, dan neem ik het even over. Als financiële zorgverlener zien we steeds vaker mensen bij ons komen. Maar gewoon in het algemeen mensen, we zien steeds meer mensen met psychische klachten. Verwarde mensen, mensen die in de huidige samenleving niet meer met ons mee kunnen. Omdat gewoon de snelheid van de hele wereld hun eigenlijk te snel gaat. Die mensen die vallen uiteindelijk in een zwart gat. En juist op het moment dat mensen in een gat vallen, zie je vaak ook dat hun zorgen, hun financiële zorgen, steeds groter worden. Ik geloof heel sterk, echt heel sterk, dat we die situaties veel vaker kunnen voorkomen. We kunnen die situaties voorkomen als we wat eerder bij die mensen terecht mogen komen. Maar wat is het probleem? Heel veel mensen schamen zich voor de situatie waarin ze terecht zijn gekomen. Wellicht kennen jullie het televisieprogramma Het Rotterdam Project, wat vorig jaar op de televisie is geweest van onze Bo van Hervedorens, de omroepman van 2018. Hij heeft ons meegenomen in de wereld van mensen die op straat geraken. Eigenlijk mensen zoals jullie en ik, zoals we hier zitten, die dat ook zou kunnen overkomen. Je kunt het niet voorstellen, maar er zijn mensen die op straat gelanden omdat ze gewoon niet de hulpvraag durven te stellen of omdat ze gewoon niet geholpen worden. En hoe fijn is het dan om er veel eerder voor die mensen allemaal te zijn, om die mensen te helpen en wellicht een nieuwe kans, een nieuwe start te bieden. Dat is wat mij vaak ook raakt op het moment dat ik met kwetsbare mensen bezig ben. Het motiveert mij ontzettend sterk om er sowieso mee aan de slag te gaan. In Nederland hebben we ongeveer 3 miljoen mensen met risicovolle problemen tot problematische schulden. 3 miljoen mensen, stel je voor, 1 op de 5 hier heeft wellicht ook zorgen. En bij die grote groep mensen zijn vaak ook gezinnen met kinderen. En dat betekent nogal wat. Er zijn overigens ook bij die grote groep mensen heel veel werknemers die elke morgen opstaan en met zorgen naar het werk gaan. En die zorgen niet met hun werkgever durven te bespreken. Dat is heel jammer. En uiteindelijk zie je ze ook nog na 5 jaar, want zo lang lopen ze ermee rond, door de knieën zakken. En ja, dat betekent voor een werkgever ook vaak een kostenpost van ongeveer €13.000 op jaarbasis volgens het Nibud. En dat is heel jammer. Wat is volgens mij het deel van de oplossing? Net zoals iedereen die zich niet lekker voelt, die naar een dokter kan gaan, moet er ook nu een financiële huisarts beschikbaar gesteld worden voor mensen met financiële zorgen. De financiële huisarts van Melior Bewind, die doet een diagnose en die zal aangeven hoe die mensen het beste geholpen kunnen worden. Want voorkomen is beter dan genezen. En dan ga ik nu naar onze missie en dan ben ik bijna klaar. Want we hadden een beetje een rommelige start. Maar ja, dat is ons vergeven, dames en heren. Onze missie is, iedereen heeft recht op een financieel gezond leven. Iedereen verdient die tweede kans.
daar worden wij uiteindelijk allemaal beter van. En dat is wat wij hoog op de agenda willen zetten van de gezondste regio 2025 hier in Venray en Horst. Want op het moment dat wij mensen in een verdomhoekje laten zitten die financieel ongezond leven, dan hebben wij daar allemaal last van. En tenslotte ga ik zeggen, Patricia en ik, wij zijn ontzettend trots dat wij als echte starter, als echte initiële starter voor het eerst hier vanavond op deze bühne mogen staan. Bedankt allemaal. Ja, René, Patricia, dankjewel. Ja, het spijt me heel erg, maar de spelregels zijn nu eenmaal zo dat na 5 minuten ik op kom lopen. Ja, maar die tijd gaat hier zo snel, hè? De tijd gaat inderdaad heel snel. Maar mag ik jullie in ieder geval heel hartelijk bedanken, René en Patricia van Melia op Win. Dankjewel. Dank je. Goed, dames en heren, we zijn aangekomen bij de laatste kwartaalwinnaars. En dan heb ik het over het preventieteam. Want daar staat op die E staat nog zo'n extra accentje om dat te benadrukken. En gezondheid, ja, dat heb ik vanavond al een paar keer gehoord, is een belangrijk thema in onze regio. En dat wordt volgens mij alleen nog maar belangrijker. Ondernemers willen graag dat hun werknemers fit zijn, gezond zijn en blij zijn. En dat is waar het preventieteam zich samen met allerlei partners hard voor maakt. En hoe ze dat doen, dat gaan ze ons nu vertellen. Namens het preventieteam zijn hier Harold en Suzanne Stevens. Ja, dames en heren, wij zijn hartstikke blij dat we onszelf en natuurlijk het preventieteam vandaag jullie mogen voorstellen. Spannend, zo op zo'n podium. Van de andere kant, we maken fantastische dingen mee sinds we samen het ondernemerschap zijn begonnen. Mijn naam is Harold Stevens, ik ben 51 jaar, geboren en getogen in Venray met een tussenstop in Well. Ik ben psychosociaal therapeut en volgend jaar 20 jaar getrouwd met deze prachtige vrouw. Nou, dankjewel Harold. Mijn naam is Suzanne Stevens, ik ben 46 jaar, ook psychosociaal therapeut, gewichtsconsulent en vitaliteitsmanager. En samen hebben wij 3 fantastische kinderen. Ik heb een hele carrière gehad in het bankwezen, maar na de geboorte van onze derde kind heb ik besloten om een carrière switch te maken, omdat ik echt geen energie meer kreeg van het werk wat ik aan het doen was. Ik worstelde zelf al een hele tijd met mijn zwangerschapskilo's en van daaruit was mijn interesse in voeding en leefstijl eigenlijk gewekt. Maar ook de link met de psyche zag ik en wat dat kan betekenen voor je gezondheid en je gelukservaring. Ja, en ik studeerde elektrotechniek en HTS in Venlo en begon mijn carrière bij Philips Research. Ik ging al snel de technisch-commerciële kant op. In de halfgeleiderindustrie als internationaal salesmanager. Ik mocht veel van de wereld zien en ik verdiende er ook een goede boterham aan. Maar de laatste jaren nam de druk enorm toe. Ik stond 24/7 aan en ik keek eens in de spiegel en ik vroeg mezelf af, word je hier gelukkig van? En het antwoord was eigenlijk nee. Nou ja, ik merkte dat ik uiteindelijk erg moe werd. Ja, en ik merkte dat ik mijn man langzamerhand kwijtraken was, want hij was lichamelijk wel aanwezig, maar geestelijk steeds minder. Nou hadden wij al jaren een droom samen om ooit eens iets voor onszelf te beginnen. En gezondheid was daarin een rode draad. Want we hebben allebei als kind heel erg geworsteld met onze gezondheid. En vanuit die persoonlijke ervaring en zoektocht waren we eigenlijk heel erg gedreven om andere mensen te helpen in hun zoektocht naar geluk en gezondheid. Maar we wilden ons ook richten op preventie. Dus op het voorkomen van ziekte en ongemakken in plaats van het genezen daarvan. Dat vereist echter wel anders denken. Ja, we weten dat we met z'n allen naar de toekomst een probleem hebben. We moeten allemaal steeds langer werken voor ons pensioen. We worden met z'n allen steeds ouder.
En we weten ook dat werkgevers steeds meer verantwoordelijk worden gesteld voor de gezondheid, de vitaliteit en het geluk van de werknemers. En of dat nou eerlijk is of niet, het is zo. De vraag is nu, hoe houden we deze werknemers, hoe houden we al deze mensen fit, vitaal, gezond en gelukkig? En zo werd onze missie geboren, want we zagen het zo voor ons. Komt zo op het scherm. We nemen de cliënt gedurende een aantal weken bij de hand en we voeren ze langs de verschillende disciplines. Leefstijl- en voedingsdeskundigen, ze gaan langs een levenscoach. Bij de fysio krijgen ze een veilig beweegadvies en op basis daarvan doorlopen ze bij de onderpersoonlijke begeleiding een beweeg- en trainingstraject. Suzanne die werkte vanuit haar praktijk al samen met Jurien Beterams van gezondheidsstudio Just Be Fit en postbaan persoonlijke training. Jurien die werkte samen met Bart Zwiers. Misschien kun je even je hand opsteken, Jurien en Bart, die staan daar. Die werkten al samen. Even kijken. Nou ja, zo'n 1,5 jaar geleden zijn we met z'n vieren samen gaan zitten en begonnen de eerste plannen vorm te krijgen voor een samenwerking. We waren het allemaal met elkaar eens dat preventie de toekomst had. We hebben ook bedrijven uitgenodigd om met ons mee te denken. Ze waren allemaal wel redelijk enthousiast en geïnteresseerd in wat wij van plan waren. Ik heb eind vorig jaar samen met Suzanne besloten om de sprong in de diepe te wagen en de baan opgezegd. En 17 november zijn Suzanne en ik in een krachtige samenwerkingsovereenkomst met Jurien en Bart het preventieteam gestart in Wansum. Of het ons allemaal gaat lukken, de toekomst zal het leren. Bedrijven geven ons kansen en wij doen ons best. Wij krijgen er in elk geval ontzettend veel energie van en het is één groot spannend avontuur samen. Maar wij hebben elkaar en wij gaan ervoor. Dames en heren, namens het preventieteam, hartelijk dank voor het luisteren. We hopen natuurlijk op jullie stem. Geniet van de avond en tot ziens. Tot ziens. Goed zo, dank jullie wel. Het preventieteam, Harold en Suzanne. Ja, ook voor jullie ging die tijd lekker snel. Nou ja, dat is voor iedereen dan zo geweest. Ja, dames en heren, we hebben gekeken naar 4 starters van het kwartaal. Volgens mij 4 allemaal gepassioneerde ondernemers, ondernemingen. Dat spatte er volgens mij duidelijk vanaf. En dat ze een beetje nerveus waren, ach, dat vergeven ze nu al. Maar nu is het woord aan u. Althans, de stemgerechtigden. Pak jullie stembriefjes er maar eens bij, want jullie mogen zometeen middels, ik denk een kruisje of in ieder geval het vakje eventjes inkleuren. Je mag er eentje aankruisen, 1 inkleuren en daarmee geef jij je stem af wie volgens jou er zometeen vandoor moet gaan met die titel starter van het jaar. En ondertussen dat de stembriefjes worden opgehaald, wil ik de winnaar van vorig jaar, Miel Verstappen, vragen om hier naar voren te komen. Miel, kom er lekker bij. Want een jaar geleden alweer stond jij hier. Ik kan het me nog herinneren. Je gaf een prachtige presentatie en ik zag toen in de zaal allemaal mensen zelfs geëmotioneerd raken door jouw verhaal. Heb jij dat destijds meegekregen? Nee. Nou, bij deze geef ik je dat nog even terug. Voor de mensen die Miel niet kennen, niet erg, want Miel gaat vertellen hoe dat hij het afgelopen jaar beleefd heeft. En volgens mij heeft het je geen windeieren gelegd. Volgens mij heb je van alles meegemaakt wat je op dit moment ook nog even met ons wil delen. En dat geeft de jury even de tijd om de stembriefjes te tellen. En als jij dadelijk klaar bent met je verhaal, dan gaan we luisteren wie de winnaar wordt van dit jaar. Maar dit is de winnaar van vorig jaar, Miel. Dank je. Ja, vorig jaar stond ik dus, een jaar geleden stond ik dus hier, op deze manier. Beetje verrast van het feit dat ik starter van het jaar ben mogen worden. En dan? De dag erop gebeurt dit. Dan explodeert ongeveer elk online platform wat je op je telefoon hebt staan met felicitaties en mooie berichten van mensen. Dus dat was super vet. Maar goed, daar bleef het niet bij. Ik werd uitgenodigd om een rondleiding te krijgen bij Tesla in Tilburg. Ja,
als techneut zeg je daar geen nee tegen. Vervolgens heb ik er nog een klant aan overgehouden, of wel meerdere, maar één daarvan, de mooiste, is Additive Industries. Die maken 3D-printers. Ze vroegen mij op een dag van, wil je voor ons een oplossing bedenken en het moet over 2 weken af zijn, wat normaal gesproken 6 weken werk is. Nou, dat is gelukt. En die oplossing die is vervolgens op vliegtuig gezet naar Amerika om bij SpaceX gebruikt te worden. Nou ja, hoe klein is de wereld? Hoe kan het gaan? Ja, vervolgens ook nog afgelopen jaar 2 keer naar China mogen gaan voor een klant, om daar ook technische problemen op te lossen. Ja, dus dit jaar is in ieder geval veel bewogen geweest. Oh ja, dit is trouwens die machine die je ziet staan, is ook nog een ontwikkeling geweest, ook naar aanleiding van starten van het jaar. Ben ik in contact gekomen en dan heb ik daar een machine mogen maken die je daar op de afbeelding ziet staan. Ja, en hetgene wat ze ermee produceren is gepatenteerd op basis van mijn machine, dus dat is ook wel grappig. Ja, en dit jaar is ook nog iets moois ontstaan. Een broertje van mij heeft ook een bedrijf opgestart, WeJump. WeJump is een trampolinehal, gevestigd in Helmond. De samenwerking was ontzettend mooi. Mijn broertje startte het bedrijf met het idee. Mijn vader met zijn administratiekantoor heeft zeg maar, de financiële inzichten en het management-technische inzicht gegeven. En ik heb daarin alle technische ondersteuning gedaan in de ontwikkeling van dat bedrijf. Ja, en dit is het resultaat geworden. En hij is dus starter van het kwartaal mogen worden in Helmond. Dus ja, zo kan het ook. Ja, dit was in vogelvlucht mijn verhaal. Ik geloof 5 minuten. Ja, ik wens alle starters van het jaar 2018 ontzettend veel succes. Maar het gaat goed komen met jullie allemaal. Dankjewel. En als jij dat zegt, Miel, dan is dat zo. Hey, wat hartstikke gaaf om te zien wat er dan in zo'n jaar gebeurt. En het was vorig jaar al fantastisch om naar te luisteren. Maar als je dan inderdaad voorbij ziet komen wat je in een jaar weer gedaan hebt en hoe je je verder ontwikkeld hebt. Ja, ik denk dat wij daar ons petje allemaal voor afnemen. Dankjewel voor je mooie verhaal. Nogmaals, Miel. Ja, en dan kijk ik een klein beetje achter in de zaal of ik al wat beweging zie bij de jury. Ik zie daar een duimpje omhoog gaan. Volgens mij betekent dat de stemmen geteld zijn en dat wij zometeen de winnaar bekend mogen gaan maken. En ik wil dus alle mensen die ik daarvoor nodig heb voor die prijsuitreiking ook het podium ophalen. Om te beginnen zijn dat al die starters van al die kwartalen. Kom er maar weer eens bij. En geef ze nog maar eens een keer een groot applaus. En ik nodig namens de jury de waarnemend burgemeester van Horst uit, Ina Leppink. Maar ik wil natuurlijk ook de rest van de jury vragen om erbij te komen. Want we gaan over tot de prijsstrijking. Jan Lonen is dat. René Duikers namens Business Vision. Geloof ik dat Peter Dirks ook nog een rol heeft. Nou goed, alle hoofdrolspelers staan hier. Zijn er ook al checks, dames en heren? Kijk eens aan, die heeft Chantal. Ik weet niet of we die ook al bij de burgemeester in de hand mogen geven. Of gaat de burgemeester eerst een mooi verhaal houden? Iedereen krijgt 5 minuten, dus ik zal er zeker niet meenemen. Dat gaat niet, hè. Maar ja, aan de andere kant, Horst aan de Maas is niet zo heel erg vertegenwoordigd. En dat is natuurlijk wel een beetje jammer. Dus dan denk ik, nou, dan moet ik in ieder geval toch Horst aan de Maas maar even goed vertegenwoordigen. Hè? En degenen die er wel zijn, zijn natuurlijk van harte welkom. En natuurlijk het team uit Horst aan de Maas ook van harte welkom. Maar ik geef geen enkele mening en ik geef ook geen voorkeur voor wie dan ook, want ik vond het allemaal fantastische presentaties. Ik had mijn briefje meegenomen, maar dat hoeft helemaal niet. Maar ik ben zeer onder de indruk van dit hele gebeuren hier vanavond.
Ik zei al tegen Jan, het komt me enigszins bekend voor. Want ik ben jaren geleden, begin 2001 tot 2005, wethouder in Venlo geweest. En hebben we ook zoiets dergelijks gehad, ondernemingsplannenwedstrijd. Dat vond ik ook al geweldig. Toen was ik wethouder EZ, net als Jan en mijn wethouder Bob. En ik vind het fantastisch om op deze manier die mensen een podium te geven. Want het zijn gewoon gigantisch goede mensen die de nek uitsteken, wat durven. Durven ondernemen en op deze manier een podium krijgen om ze extra te presenteren. En hopelijk daar ook succes mee te hebben. En jullie zijn allemaal al kwartaalwinnaars, dus dat heb je al in de zak. Maar wie er nou vanavond nog de winnaar wordt, mag ik straks zeggen. Lekker spannend. Maar eigenlijk, dat is natuurlijk prachtig. De winnaar is de winnaar. Er is er maar één de beste. En die krijgt het meeste podium. Maar jullie hebben het allemaal gewoon fantastisch gedaan vanavond. En ik vond het een hele leuke avond. Ik heb met plezier Bob vervangen. Dus dat in ieder geval. En dan mag ik straks denk ik de winnaar bekendmaken. Ik weet niet hoe jullie dat gaan doen. Dan moet je me maar even aangeven. Nou ja, ik neem aan dat Chantal... Kijk, dat doet ze. Kijk, die gaat inderdaad aan u de cheque laten zien. Zal ik de microfoon vasthouden of heeft u nog een hand over? Nee, jij mag hem zo weer vasthouden. Want ik wil het niet al te spannend maken. Want nou zit iedereen natuurlijk van... Oh, ik zie dat op televisie ook wel eens, met die enveloppen. En dan denk ik, wow jongens, schiet eens op. Maar zoals ik al zei, allemaal goede kandidaten. En er kan er maar één winnaar zijn. En die cheque heb ik hier in handen. En die winnaar, die is... Ja, zo, anders dat lukt dat niet. Die krijgt maar liefst €1500, die winnaar. En dat is vanavond, 3, 2, 1, het preventieteam. Ja, er hoort nog een mooi certificaat bij. Dat mag Jan dan geven. En Misha namens de Rabobank die geeft de bos bloemen. En dan hebben we hier naast mij nog staan Peter Dirks. En Peter, jij staat hier namens Business Vision Venray. En jij hebt volgens mij ook nog iets heel erg moois. Maar even voor de mensen die het niet weten, Business Vision Venray, wat is dat? Business Vision Venray is een ondernemersclub in Venray, de grootste ondernemersclub. En de winnaar van elk jaar, die mag een jaar gratis lid zijn van BVV. En dat willen we jullie dus ook graag aanbieden, om van deze leuke, gezellige club, waar veel kennis uitgewisseld wordt, een jaar lid worden. En wie weet, blijf je dan gewoon lekker hakken. Proficiat! Ja, de winnaars komen handen tekort. De handen helemaal vol met checks, certificaten en een bos bloemen. Suzanne, mag ik jou vragen om een eerste reactie, want zo hoort dat dan ook, hè? Nou, ja, niet verwacht, maar super bedankt. Echt, eigenlijk een kroon op het werk tot nu toe. Dat is heel kort, ja. Maar wel heel mooi. En Harold, wat heb jij nog te zeggen? Wat gaat er door je heen? Wat gaat er omheen? Ja, nou ja, wat ik wil zeggen, het is niet alleen Suzanne en ik. Het is daar die twee jongens, Bart Zwiers en Jurjen Betrams, die er gewoon bij horen. We doen het samen, we zijn een team. Ja, het is fantastisch hoe we het doen. Ik vind het geweldig. En alles zijn er op groen. Goed zo. Dames en heren, mag ik nog een heel groot applaus voor alle starters van die kwartalen. En vooral voor de winnaar van vanavond, de starter van het jaar, het preventieteam. Ja, en dan denk ik dat onze fotograaf nog een heel mooi totaalplaatje wil maken, want zo gaat dat ook. Dus alle aanwezigen namens de gemeentes, namens de Rabobank, namens de businessclubs, graag erbij. We kunnen bijna een voetbalfoto maken. Ja, en met dit mooie plaatje, dames en heren, sluiten we hier in ieder geval dit deel van de avond af. De avond is nog niet afgelopen, want u bent van harte uitgenodigd om nog lekker te blijven hangen, gezellig te netwerken. Natuurlijk al die kwartaalwinnaars en de winnaar van het jaar te feliciteren. En ik wens u daarbij nog een hele fijne avond en wellicht tot een volgende keer. Tot ziens allemaal.